We're here today to highlight the arrival of the F-22's here in Lake Neath. Op maandag 5 maart 1945 om 8 uur in Water Beach, Cambridge, Engeland, krijgt de bemanning een briefing met de vermelding van hun doel voor die dag. Om 10 uur 35 stijgen 170 Lancasters op met bestemming Gelsenkirchen, Duitsland, voor een aanval op een benzineraffinaderij. De Lancaster was een vliegtuig gemaakt voor zware bombardementen van Britse makelij. Het vliegtuig beschikte over 4 motoren en 8 machinegeweren van 30 kaliber bij de neus, staart en middenstuk. De Lancaster had 7 bemanningsleden nodig om optimaal te functioneren. Een piloot, een technicus, een bombardeerder, een radiooperator, een navigator en 2 schutters. Eén Lancaster stort op de terugweg neer, geraakt door afweergeschut. De Lancaster NN-775 krijgt ook problemen door een defect, ofwel ook geraakt door afweergeschut. In Bunsbeek, in de Pamelenstraat, stort hij neer. Alle inzittenden komen om.
Ja, we zijn als gemeente Glabbeek na 71 jaar op 11 november gestart met de opgraving van de Lancaster NN-775. Een vliegtuig, een Engelse bommenwerper die hier in de Tweede Wereldoorlog op het einde ervan in maart 1945 in de Palmerstraat in Busbeek gecrashed is. Nadat hij terugkwam van een missie in Duitsland, waar hij hoogstwaarschijnlijk geraakt is door afweergeschut en hij is dan neergestort in de Palmerstraat in Busbeek. We wisten de verhalen vaag dat er een vliegtuig gecrashed was in Busbeek, maar het is dankzij André Bruinings en Ben Kleine, die grondig opzoekwerk hebben verricht de voorbije jaren, ook alles in kaart hebben gebracht, ook de bemanningsleden, de verhalen van het vliegtuig, de familieleden van de bemanningsleden contacteerd, die hebben daar echt prachtig rond gewerkt, die hebben een enorm groot werk verricht. Om de locatie te detecteren, maar vooral ook te weten te komen wat er nog in de ondergrond zat. Dan hebben wij contact opgenomen met de Planehunters en Bahaat, die allemaal als vrijwilligers hebben meegewerkt aan dit project om dit te realiseren. En die ervoor gezorgd hebben dat er eerst een detectie is gebeurd om te weten of er al dan niet nog bommen en explosieven aanwezig waren, waar het vliegtuig zich juist bevond. Dit is heel deskundig aangepakt, ook onder leiding van archeoloog Simon Verdegen, bekend ook van Onder Vlaamse Velden van de VRT en het boek dat hij geschreven heeft. Samen met antropologen hebben ze daar echt heel hard rond gewerkt, 3 dagen, 11, 12 en 13 november. En we hebben niet alleen het vliegtuig kunnen bergen, maar we hebben ook vooral de resterende lichamen van de resterende bemanningsleden kunnen bergen. En ja, wij vonden als gemeente dat mensen die gevochten hebben voor ons vrijheden, en die gevochten hebben voor onze maatschappij die we vandaag kennen, ja, dat je die met heel veel eer en met heel veel respect moet behandelen en dat je die niet kan achterlaten in een weide hier in Glabbeek. En wij brengen hen nu ook, we hebben die lichamen geborgen en wij brengen hen nu ook samen met ambassades van het Verenigd Koninkrijk en Australië naar hun laatste rustplaats op het graf, in hun graf op het Militair Kerkhof van Heverlee. Ja, dat is ons respect betuigen aan die families. Familieleden zijn ook afgezakt dit weekend naar Glabbeek. En ik heb heel wat gesproken met die mensen die eigenlijk nog maar enkele maanden wisten waar hun familieleden juist zijn omgekomen. Die ook op de plaats aanwezig waren en die vooral echt heel dankbaar, emotioneel dankbaar zelfs waren, dat wij hun familieleden naar hun laatste rustplaats brengen. Ik denk, je kan je dan inbeelden, denk ik, dat als je een graf moet gaan bezoeken van een familielid en je weet dat de persoon wie overleden is er niet in ligt en je weet ook niet waar hij of zij zich bevindt, dat moet vreselijk zijn voor een familie. En ik ben enorm blij dat we als gemeente Glabbeek de antwoorden op de vragen hebben kunnen geven van die mensen die ze al jaren hadden. Wat is er gebeurd? Waar is mijn familielid? Dat we echt die jongens die gevochten hebben voor ons, die militairen, de Engelse soldaten, die gecrashed zijn in Glabbeek, naar hun laatste rustplaats kunnen brengen. Om 7:30 staan een 45-tal vrijwilligers klaar. Na grondig vooronderzoek start de opgraving onder begeleiding van archeoloog Simon Vertegem, bekend van het boek en het VRT-programma Onder Vlaamse Velden en van explosieve deskundigen van bom.be. Eerst even de veiligheidsvoorschriften uitleggen en later ondertekenen door iedereen die op de site aanwezig is. Dat is een toolbox. Wat betekent dat? Dat is een instructie zodat iedereen weet wat er hier op deze werf kan gebeuren. Dus we hebben eigenlijk voorgedrukte nummers. Die nummers worden dan gekoppeld aan die vondst en wij gaan eigenlijk met de GPS op de locatie dat gevonden is inmeten. De graafwerken werden gestart in aanwezigheid van familieleden van de slachtoffers en vertegenwoordiger van de ambassades van het Verenigd Koninkrijk en Australië. Het zijn de leden van het Planehunters Recovery Team Belgium en het Belgium Aviation History Association Archaeology Team die deze klus gaan klaren. Burgemeester Peter Reekmans houdt er samen met de provinciale defensiecommandant, de ambassadeurs van het Verenigd Koninkrijk, Australië, een bloemenhulde. Trompetters spelen de last post, terwijl het Honor Guard Team Europe een militaire hulde houdt.
misschien heel kort, even bij de start van de optraapwerken. Vooral aan de familieleden van twee van de slachtoffers die aanwezig zijn. Ambassade van het Verenigd Koninkrijk, ambassade van Australië en de tegenwoordiger van de provinciecommandant van Defensie. Welkom in Gladbeek voor deze toch memorabele gebeurtenis. De berging van lichamen die hier na 71 jaar, na een crash op het einde van de oorlog met de Lancaster NN775, die hier gebeurd zijn, gaan wij vandaag dit vliegtuig uit de grond halen en de overgebleven slachtoffers ook begraven en nu naar hun laatste rustplaats brengen, waar zij ook absoluut alle recht toe hebben. Zij verdienen niet in een weiden in Gladbeek te liggen, maar in hun praalgraf op het Militair Kerkhof van Heverlee. Mensen die gevochten hebben voor de vrijheden die wij vandaag kennen, betuigen wij in Gladbeek met het meeste respect. En ik wens heel het team, en ik wil toch enkele mensen bedanken van Bahaat en iedereen die daar rond gewerkt heeft. En in het bijzonder Ben Kleine en André Bruinings, die eigenlijk dit verhaal onderzocht hebben, die dit verhaal hebben tot leven doen komen, die alle gegevens uitzoeken. Gisteren hoorde ik van André nog iets dat ze gevonden hadden. Er zou vermoedelijk een bom liggen achter het bosje. Die zou ook nog moeten opgegraven worden nadien. Maar dat is goed nieuws, want dat wil zeggen dat er hier geen bommen meer zitten. Dus elke dag komt daar nieuw nieuws. Ook contacten met de families. Het is ook een enorme eer dat de family of one of the victims is here in our town. By the start of this memorable day. We hope that you have answers on the many questions of the crash that here was happened. Na de start van de graafwerken is er om 9:30 een herdenkingsviering in de kerk van Attenbrode, waar burgemeester Peter Reekmans een herdenkingsrede zal houden. De familieleden van Sydney Smith en Christopher Hawk zijn hier aanwezig. Zij werden hiervoor gecontacteerd dankzij het jarenlange opzoekingswerk van André Bruinings en Ben Kleine uit Bunsbeek. Na deze viering huldigen we op het kerkhof van deze kerk een herdenkingsbord in voor alle slachtoffers uit Attenrode die omkwamen tijdens Wereldoorlog 1 en 2. Stuurde hij nadat zijn zoon al 5 maanden vermist was een eerste brief naar het ministerie van Defensie. It is our political, democratic and human duty to make sure that all future generations will never forget what kind of suffering war violence can bring to a nation and its people. De geschiedenis moet voor onze kinderen, kleinkinderen en achterkleinkinderen een waarschuwing zijn voor de gevolgen van oorlogsgeweld. Deze verhalen zijn een waarschuwing voor de gevolgen van totalitarisme en extremisme. Net hier ligt daarom een belangrijke taak weggelegd voor ons als gemeentelijke overheid om te blijven investeren in herinneringseducatie en goed onderwijs. Ik dank
Ook volgt een getuigenis van Jeffrey Temple, een familielid van een van de slachtoffers van de crash van de Lancaster NN-775. Good morning. My name is Jeff Temple. I'm the nephew of navigator Sydney Smith. But I'm here not just to talk for Sydney, but also all the families who have been contacted by the wonderful team of explorers of NN-775. It's in the hearts of those who plot evil, but those who promote peace have joy. Amen. And for Sydney, shalom. Peace. Thank you. Ondertussen zijn de graafwerken al begonnen. Met de meeste voorzichtigheid en het meeste respect wordt de grond afgeschraapt. De afgeschraapte grond wordt dan door de archeologen onderzocht. Archeologen gebruiken vandaag verschillende soorten gaas om de opgegraven grond te ziften. Met behulp van een sifter vindt de archeoloog de kleinere stukjes gebroken artefacten die anders zou kunnen worden gemist. Lang moesten ze niet wachten op een eerste vondst, want op 40 centimeter diepte werd er al een eerste brokstuk aangetroffen. Dat waren de resten van de staart, zegt Sindrik van Bom, BE. Het is zo dat het vliegtuig bijna verticaal in de grond is gegaan en door de impact van de crash ineengedeukt is. Het diepste punt van het vliegtuig zou op 2,77 meter steken. Maar laat ons even naar een getuige luisteren die alles van kortbij meemaakte. Ik was 16 jaar als ik in de waandwerk was aan het modder bebreiken. Als er in één keer een vuile waad van vlegers die terug van Duitsland kampen en die uit me gaan kampen. En ik had zo'n schrik dat ik me op mijn buik geleid aan. Met je dacht dat hij kon ontploffen. Maar dan is hij iets verder in een wagen gevallen, geweldig moeras. En dan zijn we door heinde gelopen. Mijn grootvader was ook gekeld bij aan het werk. En dan zijn we door heinde gelopen. En dan stak hij een wiet bedeep in de grond. Dat was een heel kuil, al water, wit water. En ja, dan weer dan twee kampen de mensen door. Eén van Bunsbeek was de eerste erbij, ook nog een jonge dij. En dan was het s'avonds een heel deel voor dat kan zijn. En dan doorhuurde die dan vertellen dat er een bot in de boom hong, ligt er bij een stuk been in. En dan moet een handje leggen aan me. En dan was er nog even een stuk vuil gelegen aan mijn voet, samen ze door, had ik niet gezien dat er nog meer lag. Maar met breuje wel, twee stukken geld, die vongen neven die dingen, ja. Neven die hand, die afgerukt lag. De hand had er niet meegebracht. Wel die twee stukken geld had erop gerapt en die is nog in ons bezit. Die hebben we toch. En ja, voets. Is er geen sprookje meer van geweest, maar dat was verschrikkelijk.
BOM BE is een bedrijf dat gespecialiseerd is in het opsporen van oorlogsmunitie in de waterbodem. Ze beschikken evenwel over een team met jarenlange ervaring in het segment van explosieve opsporing, die hun bijzondere expertise ook kunnen toepassen voor geofysisch onderzoek. Ja. De vuile grond in de weg, ik krijg een kruipergrond. Met een kraan zou ik hem al weggegeven, zonder te weten dat hij de wind staat. Ah, nee. Jij wist niet meer dat hem drinken blijven. Goed? Jij wist niet dat hem drinken blijven, je gedacht dat dit kraan was. Ja. Of je wist niks van de ongevallen? Als ik daar kocht, dan wisten de mensen dat ja, die van mij, die gewoon gezegd hadden. Wanneer ben je daar gevallen? 45. Dus in 45 gaan de mensen die hier rondwonen, gaan die toch wel wat hier. Oh ja, er zijn 100 mannen in die kamer, ze komen alle kanten aan wachten. Er wordt ook een militaire ceremonie op poten gezet. De Eternal Watch Ceremony door de Honor Guard is de hoogste militaire eerbied die kan geschonken worden aan gevallen soldaten of bemanningsleden uit de Eerste of Tweede Wereldoorlog. Na de ceremonie werden de opgravingen hervat. De romp van het vliegtuig, dat zich tegen 600 km per uur in de grond boorde, zit echter dieper dan verwacht. De inzet van hoogtechnologische opsporingsapparatuur zijn in de 21ste eeuw immers ook van onschatbare waarde op het terrein van de geoloog, bouwkundige of archeoloog. Op sommige brokstukken zitten serienummers die dan met 100% zekerheid kunnen gelinkt worden aan het vliegtuig. Er zakten honderden mensen naar Glabbeek af om de zoektocht naar de gecrashte Engelse Lancaster NN-775 te komen volgen. Er was ook veel belangstelling van de pers en verschillende tv-zenders waren ook op de site aanwezig. Ik ben ook blij dat ze een keer naartoe kunnen komen. Hè? Dat zoiets, dat knijpt een anker een beetje aan. In welke toestand het vliegtuig is in de ondergrond? Ik hoor van de archeologen dat men zeer voorzichtig te werk gaat omdat we hier in een moerassig gebied zitten. Dat wanneer hier zou grondwater omhoog komen, dan zou dat de werken bemoeilijken. Dus men gaat zeer omzichtig en zeer traag te werk. Maar dat geeft ook het beste en een maximaal resultaat, vertellen de experts van hier. Thank you.
ketten. Sorry? De nog veel ketten. Ja? Of er nog bommen aan boord zijn, is niet zeker. Daarom staat er ook een team van explosieve specialisten klaar. Steeds grotere stukken komen boven. Er werden verscheidene zuurstofflessen gevonden. De bemanning kon met die zuurstoffles het hele vliegtuig op en neer wandelen. Voor de aanwezige familie van de slachtoffers was het een bijzonder emotionele dag. De eerste dag van de opgraving zit erop. Het graafwerk naar de gecrashte bommenwerper trekt grote belangstelling. Deze nacht jammer genoeg ook van souvenirjagers. Deze hadden blijkbaar niet verwacht dat er 's nachts permanent bewakers aanwezig zijn op de site. Die onderschepte 14 ongewenste bezoekers. Op de tweede dag van de opgraving van de gecrashte Engelse bommenwerper Lancaster NN-775 wordt steeds maar dieper gegraven. Constant wordt er detectie gedaan naar onderdelen van het vliegtuig. Bij de uitleg van het vliegtuig vinden we ook stukken te vinden die dat persoonlijk. De grond wordt afgegraven en nadien zoeken de archeologen naar de kleinste voorwerpen of resten van het vliegtuig. Een onderzoeksteam ploetert in de koude modder om geen enkel onderdeel te missen. Er wordt intussen al gegraven op een diepte van meer dan 2 meter, waardoor er meerdere onderdelen van het vliegtuig uit de ondergrond gehaald kunnen worden. Na de crash in 1945 vond het onderzoeksteam maar 4 lichamen van de 7 bemanningsleden, waarvan er slechts 2 konden geïdentificeerd worden. 3 lichamen bleven achter in de ondergrond van Glabbeek en die hoopt men deze dagen dan ook te bergen. Zo kan men ze met veel respect begraven in een laatste waardige rustplaats op de militaire begraafplaats van Heverlee. André Bruinings en Ben Kleine, beide afkomstig uit Bunsbeek, waren de initiatiefnemers en hebben grondig opzoekwerk omtrent het ongeluk verricht. We laten Ben Kleine nu even aan het woord. Goedemiddag, het is middag. De zoektocht naar de Lancaster NN-775. Waarom dat eigenlijk dat begonnen? Ik zal het eerst uitleggen, maar het vliegtuig is gecrashed op 5 maart 1945. En mijn vader was destijds 17 jaar en die was toen bij de Engelsen een van de eerste waarin het toestel gecrashed is. En die heeft toen de Engelse soldaten geholpen met lichaamsdelen op te rapen en te verzamelen op een groot tentzeil op vraag van de Engelse soldaten. En destijds heeft hij toen dit vleugeltje opgeraapt, daar hangt nog een stukje stof aan. En ja, ik mocht als klein manneke daar niet aankomen. Hij heeft het altijd bijgehouden. Eigenlijk bij zijn dierbaarste bezittingen heeft hij dat bijgehouden. En nu werd hij 85, 86 en hij zei van, hier, houd jij het nu bij, want als ik kom te sterven, dan gooit men naar de weg. En ik zou dat niet willen, zegt hij, want dat is mij echt heel dierbaar. En toen ben ik begonnen aan de zoektocht naar NN-775, naar de bemanningsleden. Wie zat erin? Van waar kwamen ze? Hebben ze nog familie? En daarbij zijn we nu, na 5 jaar werken eraan, zijn we nu zover dat het vliegtuig opgraven. En de bemanningsleden en de familieleden daarvan zoeken erin.
Ondertussen hebben wij alle familieleden al kunnen contacteren. Deze week zijn de laatste twee gecontacteerd. Dat is Catharina Young en Michel. Dat zijn rechtstreekse familie nog van de Australiër Alan Olsen. Daarin hebben we deze week nog kunnen contacteren. Dus heel de familie is nu verwittigd en alle familieleden die waren echt verrast en echt blij dat we dat deden. Dat we dat vliegtuig eindelijk lichten en ook nog de drie resterende soldaten die er nog in zaten, dat we die ook nog geborgen hebben en dat die ook terug naar Heveleen, naar het begraafplaats kunnen gebracht worden. De vraag ligt op ieders lippen. Hoe komt het dat er maar liefst 71 jaar moest verstrijken voor deze opgraving kon gebeuren? Deze gebeurtenis is gewoon in de vergetelheid geraakt, zegt Sinrik de Dekker van bom.be. Je moet weten dat er zo'n 4000 à 5000 vliegtuigen neergestort zijn tijdens die oorlog. Dankzij het opzoekingswerk van André en Ben en de financiële middelen van de gemeente kan deze opgraving nu gebeuren. Maar in vele gevallen blijft het vliegtuig in de grond steken. De lichaamsresten van de boorschutter zijn geborgen in een kist die gedrapeerd werd met de Britse Union Jack vlag. Leden van Honor Guard van het Britse gemenebest hebben tijdens een korte plechtigheid op passende wijze eer betuigd aan de overledenen. De lichamen die wel gevonden waren in 1945 werden begraven op het militair kerkhof van Heverlee onder een kruis met de vermelding Bombercrew, killed 5 maart 1945. De zeven families moesten vrede nemen met het feit dat hun zoon nooit zou terugkeren. Ondertussen heeft men gegraven tot op een diepte van 3 meter en heel wat materiaal bovengehaald. Zo werden er al 3 motors, het landingsgestel, de propellers en meerdere delen van de vliegtuigromp en vleugels opgegraven. Het is nu wachten tot morgen, wanneer men de romp van het vliegtuig zal opgraven om de overige lichamen te kunnen bergen. Dag 2 van de opgraving is ten einde. Verwacht wordt dat het wrak met inbegrip van de stoffelijke overschotten vandaag volledig bovengehaald is. In het verleden werden wel enkele pogingen ondernomen om het vliegtuig op te graven. Kort na de crash arriveerde een Brits team in Bunsbeek en al snel werd duidelijk dat er niet veel overbleef van het wrak dat in de drassige ondergrond was gezakt. Na enkele weken ploeteren werd de zoektocht naar de bemanning gestaakt. Het resultaat waren enkel niet herkenbare schamele overblijfselen met hier en daar een kledingstuk met een naam, zoals die van Frank Clark, Sidney Smith, Christopher Hawk en Alan Olsen. Vader Olsen nam geen vrede met dit vreselijke nieuws en op 28 juli 1945 stuurde hij een brief naar het ministerie van Defensie. Al 5 maanden is mijn zoon vermist. Hij hoopte nog steeds dat zijn zoon ontsnapt zou zijn aan deze ramp, aangezien er nog steeds geen bewijs was van de dood van 3 bemanningsleden. Ondanks zijn verwoede pogingen om meer te ontdekken over het lot van zijn zoon,
kon vader Olsen spijtig genoeg deze dag niet meer meemaken. Hij stierf in 1996. Op 23 maart 1946 keerde een gespecialiseerd team terug naar de Pamelenstraat. Maar opnieuw werden de lichamen niet gevonden. Squadron leader Close, die de taak had alle crashplaatsen te bezoeken waar nog vraagtekens waren omtrent het lot van de bemanning, schreef: er blijft niks over op de plaats van de crash. Enkel een kuil van 6 op 2 meter vol water. Ondertussen zit het team ter hoogte van de cockpit. Er wordt dan ook met de meeste omzichtigheid gegraven. In en om de cockpit verwacht men immers nog resten van 2 bemanningsleden te vinden. Op het terrein is nu al een hele verzameling van brokstukken van het vliegtuig bijeengebracht. Verwacht, dat zit in één keer zat daar de koepel van de van een draaischutter in. Ja, wat doet dat daar? Maar laat ons even aan André Bruining vragen hoe hij ertoe kwam om met dit onderzoek te starten. Ja, mijn naam is André Bruinings en ik ben bij dat verhaal van de Lancaster begonnen omdat ik bezig was met een boek over Boeslinder Papinus Fort en dan automatisch bij de oorlogsverhalen terechtgekomen. En beginnen zoeken. En mijn eerste contact was eigenlijk met het Luchtvaartmuseum in Brussel om wat informatie aan te vragen. En daar vertelde men mij dat er dus niet enkel die Lancaster was, maar dat er dus ook nog 3 andere toestellen waren. Ik heb die hier even op schema gezet. Natuurlijk, Lancaster is het schoonste verhaal van de 4. Hè. In totaal waren er dan toch 10 doden, ja, al die ongevallen en 3 gewonden. En dan eigenlijk dus de contacten die er geweest zijn rond de familie. Dat was, het eerste contact was eigenlijk via een brief die ik gevonden heb in Heverlee op het oorlogskerkhof. En dat was van Jeff Temple, dat was de neef van Sidney Smith, die dus in de vlieger zat en verongelukt is ter plaatse. En aan de hand van die brief ben ik binnen zoeken en ben ik via de computer eigenlijk in contact gekomen met Jeff. En dan toch heel wat gegevens en foto's vastgekregen van Sidney Smith. En Jeff was er ander dit jaar ook in de 11e bij het opgraven van de Lancaster ook aanwezig. Hè. En de tweede man die ik gevonden heb was William Marsden. En dat is heel toevallig geweest. Ik wist waar die man geboren was, dat was een Crosston tegen Eccleston. En ik kom toevallig uit op de parochie Crosston. En ik stuurde een mail er naartoe naar Andrew Brown, de pastoor van Eccleston. Met de vraag of hij die man kende, William Marsden. En 3 dagen daarna had ik een mail terug met foto's en gegevens van die man. En van de familie zelf hebben we eigenlijk niks gevonden, maar hebben we dan toch gelukkig heel wat foto's kunnen vastkrijgen. De derde was via een forum in Engeland, waar ik mij opgezet al een hele tijd geleden. En dan kreeg ik, denk ik, een maand of 4 geleden een mail binnen van die man die dat forum beheert. En hij zei dat hem iemand had die dus Herbert Percival Thomas kende, de man van Jamaica. En hij heeft me dan in contact gezet met Paulette Thomas. En dat was dus, dacht ik, de dochter van de broer van Thomas, ja, van Percival Thomas. En die heeft dan ook heel wat informatie doorgestuurd gehad en foto's ook. Dat maakt dat we die ook hebben. En dan was er nog een vierde waar ik mee bezig was, dat was Hoog. En
Daar heb ik enkel maar de geboorte, zijn geboortehuis kunnen van vinden, want die familie was vertrokken op de plaats waar die man geboren was. Maar dan was Benny Keulaars van Pleinhunters, die was ook aan het zoeken. En die heeft dan via die familie toch kunnen foto's vastkrijgen. En die hebben we dus nu recent ook kunnen mee in het boek opnemen. Ze. Eén ding staat na vandaag wel vast. Alle lichamen van de 7 bemanningsleden werden geborgen. Na 71 jaar kunnen we nu alle 7 bemanningsleden van de Lancaster MN-775, die destijds gevochten hebben voor onze vrijheden van vandaag, met veel respect naar hun laatste waardige rustplaats brengen. Voor alle 3 de gevonden stoffelijke resten werd er een korte militaire ceremonie gehouden door de Honor Guard op de crashlocatie. Hun kist werd gedrapeerd met de Engelse en Australische vlaggen. Honor, guard, attend, guards, stay on duty.
Dit was een enorm ontroerend moment dat de noodzaak voor dit project van de gemeente Gladbeek meer dan bewijst. Tijdens de laatste groet aan de lichamen was er een heel geëmotioneerd familielid van een van de slachtoffers die vooral heel blij en dankbaar was dat, na 71 jaar een leeg graf bezocht te moeten hebben, hij binnenkort zijn familielid eindelijk op zijn laatste rustplaats kan bezoeken. Morgen worden de lichamen overgedragen aan de gravencommissie van Defensie. En vermoedelijk worden de lichamen begin december bijgezet in het collectief graf op het militair kerkhof van Heverlee. De komende weken zullen de vrijwilligers alle onderdelen spoelen en reinigen. Deze worden tentoongesteld in Gladbeek tijdens een evenement in het weekend van 29 april tot 1 mei 2017.